8 maanden tijd werden er 3 branden gesticht in Hoogwoud. En die lijken met elkaar te maken te hebben. Hoogwoud is een dorpje met 4000 inwoners, even boven Herugowaard en Horen. Aan de Koningspaden woont de eigenaar van sportcentrum De Wijver. Op woensdag 4 november zijn de eigenaar van het sportcentrum en zijn dochter al naar bed als de bewakingscamera vanaf 2 uur 's nachts opmerkelijke beelden vastlegt. Het gaat in eerste instantie om een auto die een aantal keren hier door de straat rijdt, terwijl het normaal gesproken op deze plek en op deze tijd vrij rustig is. Hier zien we de auto langskomen. Even verderop is hij gekeerd en rijdt hij weer terug. En daar gaat hij opnieuw. En nog eens. En weer een keer. 14 keer in totaal. Dan is het bijna 2:30. De auto stopt met brandende koplampen achter de bosjes. Het is nauwelijks te zien, maar hier loopt de man dwars door de bosjes richting een auto op de oprit, die net buiten het zicht van de camera staat. Dan een steekvlam. Hij heeft de auto in lichte laaien gezet. De dader maakt zich vervolgens uit de voeten, struikelt nog bijna en we zien dat als hij de weg oprent, de auto ook weer in actie komt. Met gedoofde lichten nu. Het lijkt alsof de auto de brandstichter achterna rijdt om hem op te pikken. Hoewel de brandweer er snel is, brandde de auto, een bedrijfswagen van het sportcentrum, volledig uit. Het was de 3e keer in 8 maanden tijd dat de eigenaar van het sportcentrum met brand werd geconfronteerd. De eerste keer was hier op zondag 29 maart bij sportcentrum De Wijver. Rond 9:30 's avonds krijgt de brandweer een melding van brand bij de sporthal. Diverse korpsen uit de regio springen bij en het vuur dat in het pand is ontstaan is snel onder controle. Maar er is binnen een hoop rook en waterschade en het zal even duren voordat dat hersteld is. In het paasweekend, precies een week na de brand, is in het sportcentrum een choppershow gehouden. Een evenement met bijzondere motoren met een lange voorvork en een hoog stuur. De politie onderzoekt of het evenement wellicht aanleiding kan zijn geweest voor de brandstichting. Maar ook alle andere scenario's worden onderzocht. Op zaterdag 26 september is het dan opnieuw mis. 2 personen die al een tijdje hebben rondgehangen lopen richting de sporthal. 1 van hen gooit iets, mogelijk een molotov cocktail, en dan ontstaat opnieuw brand. 1 van de daders heeft een opvallende jas aan. Ja, mevrouw Koenen, 3 branden, 2 bij een sportcentrum, 1 bij de eigenaar daarvan. Dat kan haast geen toeval meer zijn. Nee, 3 branden in 8 maanden tijd waarbij steeds 1 enzelfde persoon slachtoffer is. Ja, dat moeten haast wel gerichte acties zijn. We zijn nog wel heel erg op zoek naar wat nu het motief achter die brandstichtingen zijn geweest. Het is nog niet helemaal duidelijk. Maar misschien dat er mensen zijn die daar meer over weten. Dat zou mooi zijn. Nou zal overigens niet iedereen weten dat er de afgelopen tijd in de omgeving van Hoogwoud meerdere brandstichtingen zijn geweest. Maar vanavond concentreren we ons bewust op deze 3. Ja, deze brandstichting, daar is natuurlijk echt een duidelijk verband te leggen. Omdat het steeds om 1 en dezelfde persoon gaat die slachtoffer is. Dus daar richten we ons nu ook op. Maar ja, het hoort natuurlijk ook wel heel erg persoonlijk bij die laatste brandstichting, waarbij je auto in vlammen opgaat vlak bij je huis, waar ook op dat moment je dochter ligt te slapen. Ja, we gaan nog even kijken naar de beelden bij die brandstichting over de dader zelf. Bij dat huis kun je niet zoveel afleiden uit de beelden, behalve dat hij een jas met verschillend gekleurde vlakken lijkt te dragen. Hier zijn de kleuren natuurlijk wel weer wat vertekend. Mogelijk een duidelijker aanknopingspunt. We zagen dat net voor die brandstichting een auto 14 keer heen en weer is gereden. Ja, dat is waarschijnlijk een Renault Megane sedan. Nu bestaat die Renault Megane in verschillende uitvoeringen, maar het gaat er hier om eentje met een kofferbak. Ja, en dat is wel opvallend, want daar zijn weer niet zo heel erg veel van. Ja, ook opvallend en duidelijk zichtbaar is de streep aan de zijkant van de auto. En het is waarschijnlijk een stootstrip. Ja, en we zijn natuurlijk heel erg benieuwd wie er die avond in die auto hebben gezeten. We kijken ook nog even naar de combinatie van de dader en die auto. Wie weet legt iemand de link. En terwijl die auto voor de brandstichting steeds maar op en neer reed over die Koningspaden, waren er ook nog 2 belangrijke getuigen wakker. Tegen 2:55 op die 4e november zien we hier dat een voetganger aan de overkant van de weg langs het huis loopt. Even later rijdt de auto van de verdachte weer langs. Hij is vermoedelijk de voetganger gepasseerd. En kort daarna zien we een fietser, die vermoedelijk ook langs de auto is gekomen.
U wilt heel graag snel met deze twee personen in contact komen. Ja, zoveel mensen lopen en fietsen er niet over die Koningspaden 's nachts. Dus ja, misschien dat die fietser en voetganger zich dat nog kunnen herinneren. Ja, het zou natuurlijk heel erg goed kunnen zijn dat zij meer gezien hebben van wie er in die auto hebben gezeten. Of aanvullende informatie hebben over die auto. Ja, dat zou ons enorm helpen. Ja, wie nog eens wil kijken naar die beelden. De fragmenten staan natuurlijk nu bij ons op onze site. Van de eerste brandstichtingen, maar bij het sportcentrum zijn dus geen bewakingsbeelden, maar van die in september wel. Dan zien we dus die beelden van twee daders, één met die redelijk opvallende jas. Zijn die daders daar ook weer gekomen met zo'n Renault Megane? Is dat duidelijk? Nee, dat weten we niet. Maar als je kijkt naar de locatie van het sportcentrum, dan moeten die daders daar wel op die 26 september bij die brandstichting met een vervoermiddel zijn geweest om daar überhaupt te komen. Dus ja, we willen heel erg graag meer weten. Niet alleen over die twee daders, maar ook over dat vervoermiddel. Ja, en het zou dus heel goed die Renault Megane kunnen zijn geweest. Mocht u thuis iets denken te weten, tip dan via live.politie.nl of u kunt bellen.